Bij de kerk in Veulen werd maandagmiddag aan de vooravond van de 7e editie van Veulens Historie Herleefd een herinneringsboom geplaatst waarin ongeveer 200 bedprentjes van overledenen hangen. Het is een gedachtenisboom, een herinneringsboom, waar alle mensen met een naam en een foto en geboorte- en sterfdatum die de afgelopen 30 jaar in het Veulen helaas zijn overleden. Er is bewust voor gekozen om de boom plat neer te leggen. Het is een gevallenboom, de symboliek wat dat betreft. Ja, dus, en omdat hij staat is ook geweest, omdat als je die kaartjes, er hangt een foto op en die moet je wel kunnen zien. Als je staat, ja, dan bovenin kun je dus niets meer zien of lezen. Dus het gaat toch een stukje herkenbaarheid. Er komt ook een register bij te liggen, dat de mensen kunnen kijken of dat hun dierbare overledene er ook tussen hangt wat dat betreft. Ja. Maar zijn het ook niet alleen dus de mensen die in het Veulen wonen, maar ook mensen die in het Veulen gewoond hebben. In een korter of verder verleden. Ook die hangen in die boom, ja. Zelfs kinderen hangen er ook in, helaas. En die behoren dan, zoals wij dan zeggen, tot de droevige historie van het Veulen. De overledene maakt in hun leven deel uit van een historie van het dorp dat op 17 juli in het teken staat van Veulens Historie Herleefd. Ja, het is een historisch festival natuurlijk. Ja. Dus veel oude ambachten, tractoren, machines. Ook een veldje graan dat we dus gaan maaien en gaan dorsen. En er komen ook heel veel optredens van muziek, ook dansgroepen, ook een oude veteranensportclub is er. We hebben hier ook op het veldje hierachter hebben we ook op het terrein hier hebben we een steltje oude koetsen, waarbij we dus een ouderwetse bruidsstoet op gaan voeren die hier door het dorp komt gereden met steeds wisselende bezettingen en proberen er van alles wat van te maken. Het hele dorp helpt mee tijdens het 5-jaarlijkse evenement. We hebben een hele lijst van alle mensen die hier in het Veulen wonen en die heb ik ook gezien en daar staat bijna wel iets achter wat ze dus komende weken of dagen gaan doen wat dat betreft, ja, voor de Veulense historie. Het thema de fiets staat centraal tijdens Veulens Historie Herleefd en dat is nu al goed in het dorp te zien.